Ik ben Marianne van Tatenhoven. Ik kom uit Ter Aar, uit het Groene Hart van Zuid-Holland. En ik ben 29 jaar terug naar Texel verhuisd, omdat mijn man van Texel komt. En toen kwam ik na een jaar op Oosten wonen. En dat was geweldig. Vlakbij de dijk. Nu woon ik in Oudeschild vlakbij de dijk. De natuur is mooi. Je kunt hier heerlijk fietsen, wandelen, hardlopen, zwemmen in open water. Het begon met mijn dochter die bij de zwemclub ging. Met een vriendin en toen een paar maanden later ging ik met de moeder van die vriendin ging ik ook bij de zwemclub. En toen een jaar of zo later, toen zei er een van de dames bij de zwemclub, nou ik ga trainen voor de triathlon, voor het zwemgedeelte. Toen zeg ik, oh ik ga mee en toen ben ik in zee beland. Nou met de zwemclub dan trainen we eigenlijk voor Oversteek Den Helder Texel en we proberen ieder jaar Texel Vlieland te doen. Dus dan zwemmen we langs de dijk. We beginnen met 1000, 1200 meter. En dan langzamerhand wordt het meer. En tegen de tijd eind augustus is, dan zitten we rond 5 kilometer. Dan zwemmen we niet iedere keer 5 kilometer, maar dan willen we dat wel kunnen halen. Want ja, dat heb je toch wel nodig om Den Helder Texel te zwemmen. We hebben ook nog weer een clubje waar we dan wel eens 's ochtends vroeg mee gaan zwemmen. En dan gaan we wel eens ontbijten. De ruimte. Gewoon alle ruimte om je heen. Ja, het uitzicht is natuurlijk schitterend. De luchten, de wolken, de zon. Soms zwemmen met de zon die opkomt, soms met de zon die ondergaat. Gewoon tijdens het zwemmen wisselen de temperaturen. Soms kijk je tot op de bodem, soms dan zie je niks. Het is altijd anders. Mijn jongste dochter zwemt ook graag. En Die had op een gegeven moment dan ook een wetsuit gekregen. En de eerste keer dat we in zee gingen, dat was bij Ceres, was heel rustig weer. En toen zei ik, we gaan eerst drijven. Ik zei, ga maar wijd, armen, benen wijd, ga maar drijven. Als er wat gebeurt, dan ga je drijven. Dan ga je op je rug draaien en rustig blijven. En dat is mooi om aan te denken. Dus ze was toen, 10 of zo. Nou ja, en nu zwemt ze gewoon volop mee.